Zorgverzekeraar geeft Zeeuwse ziekenhuizen dringende opdracht. Ga nou eens echt samenwerken. Want dat zou noodzakelijk zijn om de Zeeuwse ziekenhuizen overeind te kunnen houden. En verder in deze Zeeland nu. Aardappelstandbeeld als symbool. En nog geen oplossing voor Goudendcomplex. Goedenavond. Stap over je eigen schaduw heen en kijk naar het belang en de toekomst van de ziekenhuiszorg in Zeeland. Die oproep doet zorgverzekeraar CZ richting verschillende specialisten in de Zeeuwse ziekenhuizen. Want die liggen dwars bij de verdere samenwerking tussen ADRZ en Zorgsaam. Per januari zou bepaalde zorg verdeeld gaan worden over de ziekenhuizen. Juist om die zorg te behouden voor Zeeland. Maar vele gesprekken de afgelopen maanden leverden nog niks concreets op. En CZ, waar 70% van de Zeeuwen bij is verzekerd, wil nu op korte termijn resultaat zien. Nou, ik hoop toch eigenlijk wel dat we begin april echt het definitieve een stuk rond hebben met elkaar. Want ik denk echt dat we het niet kunnen maken naar de Zeeuwse inwoner om dat zo lang te laten duren. Heeft u dergelijke processen ook al eerder meegemaakt, bijvoorbeeld hier in Brabant of in andere delen van Nederland, en waardoor u zegt van nou, ik heb er alle vertrouwen in dat het goed komt? Ik zou heel graag willen garanderen dat dit helemaal goed komt. Maar wat we daarvoor nodig hebben is echt wel de samenwerking en dat alle partijen ook over hun eigen schaduw heen durven stappen. Ja, aangeschoven is zorgverslaggever Marieke Kerklaan. Marieke, ja, die samenwerking zou er dus in januari al moeten zijn. Het is nu maart, 2 maanden later. Het is er nog niet, hè? Nee. Ja, vooropgesteld, het ligt niet aan het bestuur die samenwerking aankondigde. Die doet zijn uiterste best. Het grootste gedeelte van het personeel, of een belangrijk deel van het personeel en de specialisten, ziet ook nut en noodzaak van die samenwerking. Maar ja, eerlijk is eerlijk, een groepje belangrijke specialisten ligt dwars, blijft vasthouden aan die voorwaarden. En daarvan zegt CZ nu van stap over die eigen schaduw heen. Maar wat is dan de rol van CZ dat ze dat nu zo op tafel kunnen leggen, zo eisend? Ja, CZ is zeker een hele belangrijke partner in het geheel. Zit ook aan tafel bij die onderhandelingen. Het is de grootste verzekeraar van Zeeland. Betaalt ook een deel van die zorg. En die zegt van ja, het praten heeft nu eigenlijk al lang geduurd. Al sinds de aankondiging vorig jaar. September vorig jaar. De 2 Zeeuwse ziekenhuizen kondigen een samenwerking aan. Een noodzakelijke samenwerking volgens de bestuurders van ADRZ en Zorgsaam, om de ziekenhuiszorg in de toekomst in Zeeland overeind te houden. We kunnen niet alles overal blijven doen. U heeft ook goed meegekregen een tekort op de arbeidsmarkt van medisch specialisten, verpleegkundigen. Als wij zaken goed samenbrengen en concentreren, kunnen wij het maximale voor de burgers in Zeeland betekenen. Dus dat betekent voor de patiënt dat hij gewoon in zijn vertrouwde ziekenhuis komt, bij zijn vertrouwde specialist. Daar heeft hij de voorzorg. Behandeling, uiteindelijk operatie, kan op een andere plek plaatsvinden. Maar de nazorg doe je weer in je plek waar je dat gewend bent. Het plan is om alle nieroperaties in de toekomst in Goes te doen en borstkankeroperaties en dotterbehandelingen voor het hart in Terneuzen. De bestuurders kondigen tevreden de plannen aan. En daar wordt een half jaar na de aankondiging nog steeds over gepraat. Ja, wat zeggen die ziekenhuizen dan nu? Ja, eigenlijk, ik heb ze natuurlijk allebei om een reactie gevraagd en ze zeggen op dit moment eigenlijk niet te willen reageren. En als ze er dan misschien niet gaan uitkomen, wat dan? Krijg je een soort situatie als bij een vechtscheiding, eigenlijk alleen maar verliezers. Want dat betekent dat bepaalde behandelingen gewoon niet meer mogen worden uitgevoerd in Zeeland. Dat betekent dat patiënten verder moeten gaan reizen, dat specialisten ook minder behandelingen, minder uitdagingen hebben, dus alleen maar verliezers. Het is wel zo dat de betrokkenen die ik heb gesproken, die zeggen dat is absoluut niet de insteek. Wij gaan ervan uit dat die zorg zo goed mogelijk behouden gaat blijven. Ja, en hoe dat verder gaat lopen, dat moeten we de komende tijd gaan zien. Marieke Kerklaan, dankjewel. De gemeente Vlissingen stopt met preventief fouilleren. Dat zou niet meer nodig zijn, omdat de situatie in de stad rustiger is. De gemeente besloot 1,5 jaar geleden tot preventief fouilleren in de binnenstad en het middengebied van de gemeente, na een serie gewelddadigheden en schietpartijen. De afgelopen tijd zijn er veel anonieme tips binnengekomen, waardoor de politie een beter beeld heeft van wat er gaande is in de stad. Wie Geersdijk binnenrijdt vanuit Wissekerke ziet hem meteen staan, het nieuwe Erpel-kunstwerk, een grote aardappel. Volgens de enthousiaste maker staat de aardappel symbool voor doorzettingsvermogen van de dorpsbewoners en de band met de Zeeuwse klei. Maar niet alle bewoners van Geersdijk zijn enthousiast.
vind het niet echt bij Peeland passen, de aardappel. Nee. Ik zelf heb ook wel wat moeite wat erin te zien. Een bol of een aardappel, meer een wereldbol of iets dergelijks. Toch mochten inwoners van Geersdijk zelf kiezen uit in totaal 3 kunstwerken. De helft van de stemmen ging naar deze aardappel. Kent u mensen die op die aardappel hebben gestemd? Nee, eerlijk gezegd helemaal niet. Nee. En wel rondgevraagd met de opening hier ook. Er stond 150 man of zo. Nou, ik heb echt wel een beetje rondgevraagd, maar niemand wist waar de aardappel vandaan kwam eigenlijk. Maar hij staat er nu en dus zal Geersdijk het voorlopig met deze erpel moeten doen. Het staat er zeker al 10 jaar leeg en verlaten bij, complex Goudend in de Middelburgse wijk Douwendalen. Waarom doet de eigenaar er niks aan, vragen buurtbewoners zich af. Het blijkt niet het eerste pand te zijn dat deze eigenaar laat verpauperen. In het enorme pand achter het winkelcentrum in Douwendalen huisden ooit verschillende winkels en bedrijven. Maar van die levendigheid is niets meer over. Ja, het is verschrikkelijk. En het is niet een jaartje, maar het is al jaren. Kunt u het zich eigenlijk nog herinneren dat hier wel iets gebeurde, dat het nog niet leeg stond? Nee. Na verschillende inbraken en 2 keer brand is de situatie er niet beter op geworden. De eigenaar van het pand is een vastgoedmagnaat uit Heer Hugo Waard. En ook elders in het land blijken panden te staan die in zijn eigendom jarenlang verpauperen. Zoals dit complex in Winschoten, waar de eigenaar ooit een zorglocatie wilde bouwen. Plannen die nooit van de grond kwamen. Na jaren van leegstand, vandalisme en brand kocht de gemeente het complex op voor €1 miljoen. En zo zijn er meer voorbeelden van gebouwen van de vastgoedmagnaat die jarenlang leeg stonden tot grote frustratie van buurtbewoners. Ja, wat moet ik zeggen? De vuilnis, zeg maar, van Middelburg, hè? En bij het Goudendpand staat verslaggever Lonneke de Klerk. Lonneke, je bent er ingedoken. Ja, zijn er eigenlijk ooit wel echte plannen gemaakt om het op te knappen? Nou, op te knappen niet echt, maar wel om het te slopen en er 34 appartementen neer te zetten. Een jaar of 4 geleden heeft de provincie daar 2 ton subsidie voor uitgetrokken. En 3/4 van die subsidie is ook al gestort op de rekening van die eigenaar. In die regels van die subsidie staat dat het project eigenlijk binnen 4 jaar afgerond had moeten zijn. Maar we staan hier nu en 4 jaar verder is er eigenlijk nog niks veranderd. Maar kan de eigenaar toch niet op een of andere manier worden gedwongen om iets te doen? Ja, dat blijkt dus heel lastig te zijn, ingrijpen. Een gemeente is toch gebonden aan regels en dat kan eigenlijk alleen als er echt een acuut gevaarlijke situatie ontstaat. En we hoorden over vandalisme en brand, maar dat is blijkbaar voor de gemeente nog niet een reden geweest om in te grijpen. En het blijft toch natuurlijk iemand zijn eigendom. In sommige gevallen lukt het wel. We hebben natuurlijk in Koudekerke afgelopen tijd gezien in de Bankertstraat, waar een hoop woningen stonden te verpauperen, dat de gemeente de eigenaar dwangsommen heeft opgelegd. En daar is de eigenaar toen overstag gegaan. Die heeft de panden in de verkoop gedaan en die worden nu opgeknapt. Dus het kan wel ingrijpen, maar hier lijkt daar vooralsnog geen sprake van. Maar deze situatie in Middelburg, ja, het kan toch niet oneindig blijven duren? Nee. Ja, van de eigenaar heb ik geen reactie gekregen over de status van het project. Maar de provincie zegt die plannen voor de bouw van die appartementen die liggen er echt nog steeds. Aan de achterkant wordt gewerkt aan een nieuw ontwerp. Er is inderdaad vertraging opgelopen. Maar zij zeggen eigenlijk we verwachten dat er binnen afzienbare tijd dat het project weer wordt opgepakt. Ja, en ze zeggen ook mocht dat nou uiteindelijk echt niet gebeuren, dan moet die eigenaar in ieder geval die uitbetaalde subsidie weer gewoon terugbetalen. Lonneke de Klerk, dankjewel. De gemeente Hulst neemt definitief de historische groeven bij Nieuw-Namen over van Staatsbosbeheer. In deze Meester van der Heijden groeven zijn zandlagen te zien van 3 miljoen jaar oud. Maar je kunt de plek moeilijk bezoeken omdat die slecht onderhouden is. De gemeente Hulst wil er een wandelroute over het terrein leggen en ook een grote overkapping maken om de wand van de groeven te beschermen. De crowdfundactie voor asielpoes Rosa uit dierenasiel De Beverlanden was een groot succes. Voor haar operatie was €1600 nodig, maar er kwam veel meer binnen. Er is €7000 opgehaald. Rosa zit sinds oktober in het asiel. Door een neusprobleem kan ze moeilijk ademhalen. We verwachten gewoon dat ze na die operatie gewoon weer
goed kan ademen en dat ze dan gewoon herplaatst gaat worden. Dus dat we dan op zoek gaan naar een nieuw thuis voor haar. De actie bracht dus €7.000 op, zodat niet alleen Rosa, maar ook andere dieren in het asiel er iets aan hebben. Want er komen natuurlijk naast Rosa nog veel meer andere katten binnen die zorg nodig hebben. Dus dat gaan we besteden aan dierenartskosten voor in de toekomst. Als alles goed gaat met de operatie kan Rosa dus daarna op zoek naar een nieuw baasje. Ruim 50 deelnemers kwamen vandaag af op het eerste koersbaltoernooi in Wolvaartsdijk. Van oorsprong meer een Zeeuws-Vlaams spel wordt het nu ook op veel meer plaatsen in Zeeland gespeeld. En onze jonge verslaggever Pim de Visser ging eens kijken. Mijn ouders komen uit Zeeland, maar zelf woon ik hier nog maar een maand. Vandaag ga ik voor mijn Zeeuwse inburgering koersballen. Koersbal noemen ze het, omdat de bal die is wel rond, maar het gewicht zit aan één kant. Dus daarom kan je mooi met een boog de bal gooien. En door de koers te bepalen wat harder, wat zachter. En dan is het om dat witte balletje zo dicht mogelijk te benaderen. Ik heb mij laten vertellen dat u de oudste koersbalspeler bent die hier aanwezig is vandaag. Hoe oud bent u? 99. 1 augustus zou ik 100 worden. En wat maakt het spelletje zo leuk hier? Ja, omdat je het nooit goed leert. Het blijft altijd moeilijk. Een slechte speler kan nog van je winnen. We zitten hier in Wolversdijk en er mogen er eigenlijk best een aantal bij. Want we zitten aan het minimale. Dus als er hier in Wolversdijk ouderen zijn en die willen meedoen, graag. Het was anders dan gisteren, nu veel meer bewolking met verspreid enkele buien. Al werd het vanmiddag op sommige plaatsen in Zeeland toch nog zo'n 14 graden. En vannacht blijft het droog, maar vooral morgenochtend is het regenachtig met een krachtige zuidwestenwind. Maximumtemperatuur morgen tussen de 10 en de 12 graden. Donderdag is dan weer een droge dag met af en toe zon en vrijdag valt er opnieuw enige tijd regen. Maximumtemperatuur eind van de week zo rond de 10 graden. En straks nog het uitgebreide weerbericht van onze weerman Jules. Tot zover deze Zeeland Nu. Voor nu nog een hele fijne dinsdagavond en heel graag tot morgen.